Wie zijn de gebroeders Frets? Ja, wij zijn de Gebroeders Frets. Ik ben Marcel Hartenveld, dit is Johan Frets. En wij zijn samen een theaterduo onder de naam de Gebroeders Frets. Ja, en zoals je ziet zijn we geen echte broers. Maar het leek ons leuk om een naam de Gebroeders te hebben. En toen kwam Marcel eigenlijk vrij snel met het idee van laten we de Gebroeders Frets doen. Want dat vind ik een grappige achternaam. En iedereen ziet natuurlijk meteen dat wij geen broers zijn. Dus dat is het geworden. Nou ja, we proberen onze eigen mix te maken van cabaret en popmuziek en filmische elementen. En daarin hebben we nu een voorstelling die heet Onderweg. En die gaat eigenlijk over volwassen worden, over onze generatie, over ons leven tot nu toe. Ja, en eigenlijk over reizen op een manier zoals dat tegenwoordig op grote schaal gebeurt. Dus alle jongeren van 20 die gaan op zoek naar zichzelf of het grote geluk aan de andere kant van de oceaan. En andere mensen die blijven weer hier. En in de voorstelling ben ik heel erg degene die gaat backpacken om het grote geluk daar te zoeken en volwassen te worden. En Marcel doet dat eigenlijk hier in de trein van Rijswijk naar Amsterdam. En op die manier proberen we ook met die twee verhalen twee kanten van eigenlijk deze tijd en onze generatie te belichten. Ik heb ook daadwerkelijk een half jaar gebackpackt op zoek naar innerlijke revolutie. En Marcel had zoiets van reizen is niet echt wat voor mij. Maar uiteindelijk zijn we vorig jaar wel op reis geweest. Ja, we zijn voor een NCRV-programma in 25 dagen de hele wereld rond geweest. Elke werkdag een nieuw land. En in elk land moesten we een filmpje maken en dat weer naar Nederland sturen. En dan gelijk door naar het volgende land. Dus toen heb ik echt, ik heb wel reiservaringen ingehaald, zeg maar. Toen hebben we echt in 5 weken de hele wereld gezien. Ja, nou ja, de hele wereld. Het is natuurlijk maar net hoe je het bekijkt. We zijn 1 keer de hele wereld rond een rondje rond de wereld. Dat was het zeker wel. Ja.